Ik zag dat een grote man in dat genre een nieuwe single heeft uitgebracht deze week. Namelijk Ben Sims. Ik weet niet of jullie die kennen. Dat zegt me dan weer helaas niet zoveel. Nou. Ja, het zegt mij wel iets. Maar ik weet even niet zo goed wat. Ik denk dat ik er ergens een keertje op een line-up heb zien staan. Ja, ik ken hem zelf vooral van het Drift Festival in 2014. Oh. Dan was hij een van de grotere namen, zeg maar. Oh, ik denk dat het dan dat is, ja. En ik zag die naam voorbij komen. Ik moest gelijk aan een festival denken. En ik heb die toen een hele mooie dag gehad. Het was lekker zonnig. Dus alleen maar mooie herinneringen. En daarom dacht ik van, nou, laten we dan de nieuwe van Ben Sims gaan draaien. Hij duurt maar liefst 5 minuten, maar dat is het waard. Het nummer heet Discoma. Yeah.
Discoma. Scoma. Coma voor de disco, zeg maar. Oh, een keer weer eens een coma raken in een disco. Dat zou lekker zijn. Weer eens een keer, alsof je iedere keer een coma raakt als je in de disco staat. Niet iedere keer, maar als je het een keer, als je het een beetje goed doet en dan... Nou, misschien niet een coma, maar een soort van lichte blackout of zo. Ja. Maar in ieder geval een goede stapavond. In ieder geval als je Ben Sims hoort. Discoma hoort je in de discotip van deze week. En hij zit alweer op voor deze week. Dat was hem. Helaas. Wat ging dat snel? Of hij is voorbij gevlogen. Ja, ik vond het heerlijk. Mag ik volgende week weer? Van mij wel. Ik heb met Miguel samen uitvechten. Oké, Miguel, als je luistert, blijf maar thuis volgende week. Nou, in ieder geval hartstikke dankjewel voor het invallen. Ja, graag gedaan. Eemke, dankjewel dat je er gast was. Graag gedaan. Volgende week zijn we uiteraard weer, als het goed is, met Dominique. En natuurlijk met Miguel. En voor nu wil ik jullie een heel fijn weekend wensen. Hetzelfde. En... kijk even op ons YouTube-kanaal komende week, Him Media. Dat lukt niet. Sorry. Nee? We hebben meer duimpjes nodig. Help je even mee? Klikken. Duimpje omhoog. En delen met iedereen die je kent. Iedereen.